Rond 5:30 begint de hond in huis te blaffen. De bewoner wordt wakker en zodra hij de vlammen ziet, vlucht hij naar buiten. In de omgeving moeten mensen in eerste instantie ramen en deuren gesloten houden. Ja, er was sprake van dat er asbest vrijgekomen zou zijn. Er is onderzoek verricht om te kijken of daadwerkelijk asbest vrijgekomen. Er zijn delen van eternietplaten direct in de omgeving van de woning gevonden. En dat betekent dus dat voor de omgeving het geen gevaar heeft. De brandweer heeft het vuur snel onder controle, maar het huis moet als verloren worden beschouwd. De huiseigenaar wil niet voor camera reageren, maar zegt wel dat hij vermoedt dat steenmarters de oorzaak zijn. Die zouden in huis kabels hebben doorgebeten.